Onderwijs is heel belangrijk. We worden immers niet met de kennis geboren om in deze wereld te kunnen overleven. Toch hoor je overal de signalen dat de kwaliteit van het onderwijs niet deugt. Wellicht hebben jongeren goede ideeën om het onderwijs te verbeteren. Ik heb het altijd erg jammer gevonden dat jongeren nauwelijks vertegenwoordigd worden in de politiek. Maar als ze dan de kans krijgen, moeten ze het niet gaan verpesten met vage idealen. Scholierenvereniging LAX kondigde aan om in de politiek te gaan. Iedereen die een beetje gezond verstand heeft, wist al lang dat het nep was. In hun zogenaamde partijprogramma trof ik het woord rendementsdenken aan. Dat is geen woord dat door een 18-jarige is verzonnen. Het is regelrecht gejat van de internationale socialisten en die linkse hippies die het maagdenhuis bezetten. Geen wonder dat al die linkse media er met open ogen intrapten. Hoewel ze hebben toegegeven dat het een grap was, staan ze nog steeds achter hun 20-puntenplan. Ik bespreek de 5 belangrijkste punten. 1. Geen visie. Rekentoets weg, examens weg, prestaties weg. Het is erg makkelijk gezegd en ik begrijp waarom kinderen dat willen, maar er zit geen enkele visie achter. Het allerbelangrijkste is dat je op school sociale vaardigheden aanleert. Op basis daarvan kan je een netwerk opbouwen. Zonder dat netwerk ben je kansloos in deze maatschappij. Voorts is het de bedoeling dat je alle kennis opdoet om in deze maatschappij goed te kunnen functioneren. Het is van de zotte dat je met een diploma van school komt terwijl je niet eens voor jezelf kan zorgen. Daarna hebben we het over denkniveau, abstract denkvermogen, logisch redeneren en begrijpend lezen. Daar is een flinke bagage aan kennis voor nodig. Als je dat allemaal combineert en een duidelijk doel hebt, dan kan je spreken over kwaliteit van onderwijs. 2. Alles gratis. Basisbeurs, gratis bijlessen, kleine klassen. Iedereen kan voor Sinterklaas spelen en met cadeautjes smijten. Het maakt je wel populair, maar dan heb je het niet over het grootste probleem in het onderwijs, namelijk pesten. Zonder veilige omgeving leer je niet de noodzakelijke vaardigheden en raak je beschadigd. Ik wil daarom praten over oplossingen om het klimaat te verbeteren. Voorlichting, het ontnemen van voordelen bij pestkoppen, het straffen van de daders, zorgen dat er voorzieningen zijn voor slachtoffers. Ik wil dat slachtoffers van pesten ergens terecht kunnen, waar ze sociale vaardigheden kunnen aanleren als het in de klas niet lukt, waar ze met elkaar in contact worden gebracht om vrienden te maken. Kortom, ik stel mijn prioriteiten. 3. Democratie. Het wondermiddel zou inspraak zijn, je eigen leraren kiezen en ze evalueren. Onzin, onderwijs is opvoeden. Net zoals je je eigen ouders niet kan kiezen, zal je ook je eigen leraren niet moeten kunnen kiezen. Als kind heb je er te weinig verstand van. Ik vond mijn beste leraren vroeger klootzakken. Mijn slechtste leraren waren de politiek correcte met hun mooie verhaaltjes. Je hebt gewoon recht op een goede leraar, op een leraar die goed is opgeleid. En dan heb ik het niet per se over een zogenaamde bevoegde leraar, want bevoegd betekent niet per se bekwaam. Zorg er nou eens voor dat iedereen die van de universiteit komt in zijn vak kan lesgeven. 4. Rendementsdenken. Rendementsdenken is gewoon weer een term uit het socialisme om, wat zij noemen, het kapitalisme aan te vallen. Om niet te hoeven presteren, om eisen weg te halen. Ze hebben geen verstand van bestuur, maar willen wel zeggenschap. Efficiëntie is een loze term. Maar niemand heeft het over bureaucratie, ambtenarij, overbodige mensen en de overheid die al het geld weggeeft aan overbodige zaken. 5. Gelijke kansen. Iedereen doorstromen, een zo hoog mogelijk niveau, maatwerk, iedereen hetzelfde diploma, alles onder het mom van gelijke kansen. Onzin, kans is gokken, dat is wedden, dan kan je ook je inzet verliezen, dat is niet acceptabel. Als iedereen hetzelfde diploma zou hebben, dan kan je geen onderscheid meer maken. Werkgevers gaan dan op een andere manier het onderscheid maken, bijvoorbeeld op basis van huidskleur. Beter is om nu eenmaal te accepteren dat er niveauverschillen zijn en mensen verschillende diploma's halen. Dan kan je in elk geval objectief selecteren op basis van diploma. Dat is niet voor iedereen even leuk, maar een blinde zal ook nooit zien. Het probleem is dat het onderwijs te vaak misbruikt wordt voor de politiek, veelal de linkse politiek. Partijen als de PvdA hebben met hun proefballonnetjes het onderwijs volledig kapot gemaakt. En als er dan een keer jongeren komen die echt wat willen verbeteren aan het onderwijs, dan praten ze gewoon dat linkse gedachtegoed na. En dan denk ik, jullie geven geen bal om het onderwijs. Inhoudelijk en technisch gezien hebben jullie niks in te brengen. Helaas is er dan de rechterkant niet veel beter. Ook bij de PVV ontbreekt een goede visie op het onderwijs. Ik hoop dat er ooit nog eens een keer jongeren komen die echt hard hebben voor het onderwijs en bereid zijn om foute beslissingen terug te draaien, want dat durft blijkbaar niemand.